Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel jullie even kort voor en waarvoor komen jullie naar de studio? Ik ben Roy Kisters. Ik ben van de Bochelse Vastelovensverein Kalkingenbox KE. En ik ga... Door Brian Wetsels met je namen, ook van de Bochelse Vastelovensverein. Dit moment zelfs ook nog Prins. Hoe gaat tata. En tevens zijn fighter al allebei lid van het feestcomité van 5x11 BVV Kalkingenbox. Kijk, en nu had ze al verklapt over het jeet, want we jeet het namelijk over 29, 30 en 31 mei, ja, er huurt het jood, 3 dagen fest in het Bocherslank. Met BVV Kalk aan de box. Ja, vergun eens even naar die historie, hoor. Ik wil met u eigenlijk, boete de oprichting in 1966, hoor, wil ik met u eigenlijk naar Operation M2. Zet dat u het? Dat zei dus je het. Vertel. Kijkers en luisteraar, luister naar dit geweldige verhaal. Roy, vertel. Roy, vertel. Ja, wir sind natürlich, wir stammen allebei natürlich van Nordiziet. Ik denk dat we bouw bij 55 jaar zijn, 20 jaar bij het zelfs, ongeveer. Ja. Ja, de oorsprong ken ik natuurlijk niet 100%, want daar waren we nooit bij. Daar hadden ze ook nooit gelaten. Maar wat ze nu ziet is dat ons hoogheden jedes jaar warm. En dat stamt eigenlijk hoe het ziet dat Bochus bij Zumpenveld ging. Want Bochus was vroeger apart, Zumpenveld was apart. En op enig moment ging Bochus en Zumpenveld bij je. En toen hadden een paar hele wijze heren van de Bochus of Vastelovensverein, die hand gemengd en overal in het Bochuserland samen overal gedrek bij je te halen. Dat uiteindelijk heel erg stil te houden. Dat mag het natuurlijk geen wezen. Want anders kloppen de getallen niet meer. Van de totaalgrond die in principe bij je gevoegd ging werden. En uiteindelijk hadden ze die grond bij je gezameld. Die is naar Oesbach gegaan. Die is daar bewaard. En bis op de dag van nu is dat de Bochuserdrek, wie viel dat nemen? Wat ook een menig Bochuserliedje werd bezongen. En dat Bochuserdrek, dat is, dat steunt alle hoogheden die vanaf nu en vanaf het verleden natuurlijk ook geproclameerd zijn. Die steunt traditionsmäßig in de Bochuserdrek, in een bak, met de Bochuserdrek in. En dat werd ze echt geproclameerd. Zodat ze eigenlijk nog immer, met dat knipoog, toch nog immer eigenlijk de echte Bochuser hoogheid bezig. Ja, het jongs, ik ga toch even gaan dieper in detail. Maar we zijn niet erg vinks. Het ging zich over een kuub, in een vierkante meter, echte Bochuser gronk. En de moet van Bochus blijven natuurlijk. Nou, hoe hadden ze zich de gronk bijeengezammeld? Op Bonhey, Broek, Reinert, Vlengendaal, Boggert, Langveld en bij de Kei. En er wordt dus overal een beetje gronk geklauwd en dat wordt in die plastic tuuten geduid. En daarna zijn ze dus naar het Duitse Orsbach inderdaad gegaan. Het houden ze allemaal nog in een kist gedaan. Wordt afgesloten en verzegeld. En daarna overgedragen aan de schutters van het nabijgelegen Duitse Orsbach. Die al je nou zo stiekem zich bij die Van Bochs gevoegd houden. En dezelfde sleutel wordt in bewaring gegeven bij de keiridders. En dat wordt natuurlijk een zekere schuilplaats. Ja, en dan kiest er natuurlijk de springende punt van dat dan op een gegeven moment aangeboden is geworden bij het gemeentehuis. En je zou dus worden van, ja jongens, dit is echt nog een vierkante meter Bochuser gronk. Want Bochus blief Bochus. En dat is, bis heutendaags is dat nog een beetje een traditie. En het schöne ervan is dat er damalige president Wil Palme zat. Kent u voorstellen wat er zo lastig was aan die spectaculaire actie? Om het gewoon geheim te houden in al die wegen en misschien wel monden
met vuurbereiding en zetten. En dat in Osmoele dorp. En dat staat dus de damalige president in Niddig. Bochus dus. Ja, jongens, wanneer zullen er met de vuurbereidingen beginnen? Met die 3 dagen wat er door ram losjut in Bochus? Nou ja, ik denk dat we toch bijna wel meer wie jaar al bezig zijn. Allereerst natuurlijk, om een feestcomité bij je het raven voor je lu. Die zulke die zich willen inzetten om hij natuurlijk 3 dagen geweldig feest wat ze maken. Als ze die vrijwillig aangemeld of voor ze daar als prins automatisch bij betrokken, omdat ze toevallig in dit jaar prins nou is? Ja, nee. Hans dat dichtje zei, ja joh, dan kunnen ze niet meer, dat is in die seizoen, dus laat maar gaan. Nee, ze had mich gevraagd voor het feestcomité, voordat ze mich gevraagd hebben om prins te werden. Dus het had ze heel slauw gedaan, moet ik zeggen. Ja, dan had ze wel. Maar ik zou een zware opdracht op die genomen. En prins werden is net geen wat ze verhuurd morgen deze was. En dat nog even erbij pakken. Och ja, dat zou lang maar gaan. Ja, zeker, dat is toch chic. Het is überhaupt wel natuurlijk een eer om natuurlijk in een jubileumsjaar prins te worden. Absoluut. En als ik dan ook nog kan bijdragen aan een geweldig feest, ja, dat is natuurlijk met alle liefde. Vooral voor een verein in eigen dorp, dus geen probleem. Ja, maar goed, eigen dorp, daar komt er ook van boeten af. Kameraad, hoort er maar rekening met. Want een bogus uitloopt, oké, dan is het al 3 veel vol normaal. Maar van boeten af komen er ook helemaal liggen. Dat weet je voor zeker. Ja, zeker. We zien het ook nu al naar kaartverkoop. We zien ze inderdaad ook dat er heel veel kaarten ook van het Boesterdorp komen. En dat is allemaal wel heel chic om te zien. Mm-hmm. Dat is wat ze zeggen, de tentenfesten zijn allemaal wel bekend voor Bochus. Maar ja, ik ken het angst met de tentenjekken. Bochus er cool. Ja. Ja, dat is zeker cool. Nee, ja, dus dat is zeker, dus die zit je gewoon keer op keer zien de hand van de tent vol staan. Dus dat je het ook dit jaar wel je beur. We zien ook nu dat de kaarten al op het einde en voorhand nog een klingenmond. Dus kom maar ja. Mannen, voor jullie, nou, door programma, het feestweekend. Vrijdag door 29 mei vindt het aan 5x11 jaar het jubileum BVV Kalk aan de Box KE met 3 dagen fest. Door 29. Vertel, wat kennen de lui door voor waarde? En sowieso zijn er nog kaarten, dat is ook belangrijk om erbij te vermelden. Wa? Want ik weet niet of al jij totaal uitverkocht was, dat weet ze niet. Wa? Of verder dat waar? Totaal uitverkocht nog niet, maar het jeet erop aan. Ik dacht voor toch wel voor die 90% nu zitten. Maar ik denk voor op die 100% te komen, dat de Roy in het programma naar vuur kan brengen, dan wist ik zeker dat er in komen. Nou, dat had ik net gedaan om die 100% vol te krijgen. Ik had het gedaan om natuurlijk BVV Kalk aan de Box eventjes met dat jubileum en dat geweldige fest wat er 3 dagen gaat organiseren even in de zon te zetten. Daarom had ik het gedaan. Voorstel, wat kennen de lieverwaarden vrijdag de 29 mei? Op de vrijdag treinenvuur natuurlijk 5x11 af. Dus dat heeft dat voor een Kulsche avond organiseren. Dus ook zeggen, ja, Kulsche avond, huidwensdeuker. Overhand geprobeerd om ook in het programma neer te zetten. De novenant is de bijna aftrap past. En dat doen vuur dit jaar. Om te beginnen met heel veel radau. En heel veel radau, dat heeft dat voor met een samba-band komen. Die Verzau. Niet onbekend, denk ik. Die Verzau, ja natuurlijk. Die maken een hoofd radau. Die maken echt radau. En ja, zowel voor met veel schandaal willen vuur het jubileum ook inluiden. Vervolgens doen voor weer met Blue Royal Tanzgarde. Dat is een soort van Kulsche groep. Die dans, zang met elkaar combineert, zeg maar. Is echt een spas voor het oog. Volledige een naam, gezellige groep. de volledige naam, de Blue Royal Gardetanzkorps. Hey, dat klinkt dan nog jet, hoor. Ja, dus zit u sowieso in het internationale, hoor, met vorige stond erbij. Hoor. Dus, ja, graag over Engels. En hoe zit er voor op het thuis? En Blue Royal is natuurlijk ook wel Engels, hoor. En Tanzkorps, Gardetanzkorps is natuurlijk dus. En ja, jongens, die kennen echt jet. Ja, die werpen ook met die dames. Is de tent hoog genoeg? Hand voor gecheckt. Dus 40 meter hoog op het hoogste punt. Oh, dus, dat schaffen ze wel. Moet je uitkomen. Maar in ieder geval, dat is echt een spas voor het oog. Voor de echte carnavalist. De helft van
de sitzungen uit Düsseldorf, Köln en noem maar op, daar zie je ook echt zo'n groepen die ook echt het van dans kennen, maar dat combineren met hele moderne gezang en verholen die per se op ons feest erbij gaan. En met die rekkomen, die had ook nog trommeleren en truiteren bij zich normaal, hoor. Dan... die komen zo, hoor. Die man, die hand, die vrouw, die zo onder aan het futje, met alle respect voor het futje, ja, maar die sleven ermee en dat zijn toch die trainen het ganse jaar, hoor. Dat is, die trainen ieder weg en fors, want als ze dit willen doen en nog in het tempo wie die dat doen, dan moet ze echt in bombenconditie hangen, als je dat überhaupt niet, hoor. Ja, dat is absoluut zo. Trouwens, wat zo graag zaad was, 4 trainen af, het trainuur, elk 11 jaar trainuur af, hè? Of zie ik dat verkeerd? Omdat ze 4 trainen af. Ja, nee, meer van vertrainen het 5x11 jubileumsfeest. Ik dacht dat er ganse boel aftrainen en een nieuwe rood voor 11 kwam. Nee, wel een beetje in voetbaltermen natuurlijk, ook ertussen. Trainen af. Ja. Natuurlijk ook een beetje met voetbal hingergroond, dus vandaar de aftrap. Ja, nou ja, goed. Zo kan ze, ik ben nooit zo oud voor je te leren. Want ik denk, aftrainen, dat is zo wel erg uniek. Zie je in een verein ieder 5 jaar, 11 jaar aftraint. Ja, dat misschien je te paard voor de toekomst. Maar ja, zeg maar uit te vingen, dat is een vet probleem. Ja. Hey, vertel weer op de vrijdagavond nog veel meer, hoor. Ja, Blue Royal Tansgarde Handvuur. Niet onbekend, denk ik, voor de lui van de Parkstad. Duo Noetjedaad, of duo is niet meer duo, maar het is Noetjedaad. Dit jaar in een hele speciale editie. Normaal werden ze begeleid door hun eigen muziek. Ja. Dit jaar op een ganse speciaal manier. Met een live band, volledig begeleid. Dus ja, dat... Dus wat ik al gehoord, zijn die jongen al maanden aan het proeven om het volledig live te doen. Ja, dat liep me persoonlijk. Die platen zijn bogens werden die als kippenvel ontvangen. En ik denk dat dit nog een schupje erop deed. Het is ook schoon muziek, echt waar. Wat dat betreft... weet je de jongen dat toch, bogens waar Noordjedaad en al die anderen ook waar hij in het hetje. Waar huurder daar had ik nog meer van. Jod, maar dat is nog niet het programma. Want we zijn vol oeden pakken op dat kuiltjeavond, waar? Ja, we pakken durg met de Powerboom. Ook 2 bokkeser. Ja, bokkeser jongen. Ja, zeker. Ja, wil ik wel even in twijfelen. Dat is volledig bokkeser jongen nemen. En alle 2 inmiddels ook papa, hoor. Ja, jong. Ja. Dan weet ze niet meer. Ja, dus die maken boete muziek, maken zo nog andere dingen. De Powerboom, die ook afgelopen jaar bij RTV Parkstad in het carnavalsprogramma ook op je troonhand was. Die ook natuurlijk geraan stond voor een beetje stemming in de hut was. Ja, absoluut. En daar zijn we dan nog niet, hoor. En dan zijn we dan nog niet. Dan mensen van wat een kneur van artiesten, maar dan moet het regie nog komen. Dan komen de Pavaier nog. Echte Keulse Pavaier. Kijk, en dat is natuurlijk... Geen tributeband, nee, de echte. De echte Duitse Pavaier. En met dat Blue Royal Garde Danskorps... ja, had ze dan toch een heel hoog Keulse gehalte. Dat is het, of had ze nog meer? Voorhand uiteraard hand voor de DJ Cole, maar... voor de rest is dat er een hoopprogramma. Schöne programma, dus de Pavaier, de Powerboom, Blue Royal Garde Danskorps, Noordjedaad met een live bezetting. Hè? Dus dat werd smullen, jongens. Dat werd smullen. Vergunt nog de 30 mei, zaterdag 30 mei. Wat had BVV Kalk aan de box KE te bijen op de zaterdag? Ja, de zaterdag gaan voor zelfs toch Janse dag plan. Dus niet alleen het avond, morgen vandaag. Overdag gaan we natuurlijk ook gemengd. We moeten kijken dat we een feest voor jong en oud maken. En daardoor gaan we ook even aan de jongeren, de jeugd gedaan. We kennen voor de kinderen ook een schoon feest bij je. En dat dan voor op de middag vanaf 1:12 en de Janse plei daar voor te zetten met springkussens. Er zijn nog alle andere spelletjes die daar kan doen. Een popcornmachine. Daar gooi je het heen nog zorgen voor een silent disco. En, dat werd wel erg stil, hoor. Dat werd erg stil. Maar wat jullie ben ik niet, Joda. En zielig, doorlopend, is er ook nog een sportskapelle treffen.
soort toernooi tussen het Spaskapelle en Zaterhameniekes, neem het maar op. Hé, wacht even, Zaterdag, meneer, neem het maar op. Zijn er door zoveel in Bochels van? Nee, het zijn niet alleen hoe Bochels, maar ook hoe de rest van de regio, de omstreken. Die zijn de oesje nodig. En Eilane. En die hun zorgen dat we daar ook het muzikale ondersteuning aan de Janse dag. De Janse dag? Dat moest de Janse dag als jury ook door, zie je, om te bepalen. Daar is ook een jury aanwezig, ja. Ja. Dat is ook wel een jury. Dat klopt. Dus dat werd ook een hele leuke competitie ongeveer. En dus handvol voor jong en oud ook overdag een heel leuk programma op je zat. En daarbij heeft natuurlijk het Sovens weer nog een echt chic programma. Laat komen, jongen, laat komen. Silence Roy. Ja, het Sovens, dat nummer voor Vastelovend in mei. Door naam zei het natuurlijk al, de hand van hand geprobeerd hem door crème de la crème van de Limburgse Vastelovend in Bochels te krijgen. En het is graad nog mei, hoor. Het is graad nog mei. Ja. Daarom goed of het nog Vastelovend in mei nemen. Ja. Want wij staan nu op de 31e huis zitten, hoor. Dan was je nooit 12 voor, maar meteen de boot ingegangen. Maar nu gaat het goed. Omdat ze dus goed gekozen, ja. Gang weer. De hand van de commissie PR-vuur, hoor. Dat is er Brian natuurlijk. Dat is Mingo. Ja, en met Bochels zijn ze sowieso helemaal wakker wat dat betreft. Dus daar mag ik me geen kop zorgen over. We lassen ze in ieder geval op veel manieren huren en zie je. Dus dat kent ze dus niet nog even. Ja. We komen voor mee vervangen aan, uiteraard. Mag ik niet meer zeggen, trainen af. Maar starten van de ochtend met ons hoerheden op de bühne. Aansluitend kunt dat Sven ohne Girls niet meer voeten denken, Oesbochers en omstreken. Dat Sven ohne Girls, zit allemaal garant voor enorme stimmung. Kelmis, jong. Hoe Kelmis kunt hebben. Absoluut. Sven ohne Girls. Maar voor de eerste Frans niet. Maar absoluut. Voor de eerste Frans niet. Maar ze voelen zich ook ondertussen wel een stuk Bocheser met zo dat ze al doorgeweid. Dus, welke Frans? Ja, wat er Frans precies de functie had aanwezig net. Oh. Maar Frans met de telelens. Ja. Wat zou we zien? Is een begeleider. Van de Sven. Een begeleider, een groepie. Chauffeur, geen idee. Die moet bewaken dat die girls niet allemaal over de Sven heen vallen. Ja. Maar hij is vandaar ook ohne Girls natuurlijk, hoor. Ja. Maar de Frans is ook niet bang om af en toe de bühne op zich te roepen. Dus dat is wel helemaal leuk. Dat is wel een cool beeldje, absoluut. Zeker. Dank u wel, jongen, want dit is nog maar het begin. Dit is het begin, inderdaad. En dan vervolgen we met de Erwin. Niet meer van het Merkkoer, maar wel de Erwin. Immer even, spaßig. Immer even veel stimmung. En met zang samen. De Big Benny. Wij kennen hem niet. Hey, trouwens, afgelopen jaar drager van de Joden Narrekap. Joden Narrekap, ja, jong. Hey, pas op, ik bedoel, daar had ze toch een corrivee in huis, waar ze een Joden Narrekap drager door had. Of dat toen al bekend was, weet ik niet. Nee, maar... Dat was een een figuur geweest. Dat... Hoe ze niet weer te vertellen. Hoe ze niet weer te vertellen. Morgen in de vakantie. Nee, goed. Astrid. Geet op prijs nog een moer, inderdaad, huurt. Nee, flauwekul. Ik kiet wel een extra halfliterje van. Dus. Oh, oké. Daar gaat ook goed op, aan niet goed. Allee, dan, vertel weer. Daarna kunt er Blue Royal Tanzgarde, die hand voor ons weekend vastgelaten. Die komen ook warm op de Samstig. Die blijven slaven in Bochels, hé. Potverdikkie, schoon geregeld. Vastelovende mei huurt ook de Blue Royal Tanzgarde bij om ook een beetje af te wisselen tussen niet alleen maar gezang, maar ook schoon schouwspel op de bühne te zien. Ja. En daar passen ze perfect in de plan, denk ik. En daarna springenspan door Johan en Niek. Dus, en afsluiten doen 4 met de Jontana. Ja, jongens, en een geweldige programma. Hè. Ik bedoel, Spek en Span, ook tegenmaal winnaar van het LVK. Hè. Ja, en de Jontana, ja, dan zie je tegenwoordig bijna overal. Maar die kan ze bijna niet ordenen, maar zo ongeveer. Met de Jontana net had ze het programma niet compleet. Ja, men zou het zeggen. 4 moeten nu natuurlijk zeggen ja. Maar... Ja. Nee, maar dat wordt hetzelfde bij de Fabrizio en die ziet. Dan zou ze ook overal duiken hij op. Dus wat dat betreft, Fabrizio 2.0, maar dan in de vorm van de Jontana. Alhoewel, die ga je goed of Fabrizio weer ook terugkomen. Ja, dus kwestie van tijd. Voorstel, wat kunnen jullie op zondagmiddag op de Bochelsmiddag nog verwachten?
Ja, zeker. Dat het laatste dag slussen we af. Allereerst, uiteraard, met een receptie. Dat hoort bij je jubileum. Dat ook de lui, ik meen die wat er vrijen willen feliciteren, dat er ook de kans verkent. Maar dat je natuurlijk niet zo lang doen, want we moeten festmaken en niet zoveel breuzen. Nou ja, dat is hè. Maar wanneer je kunt feliciteren, en als er een rijstorm van, dan zouden ze toch de felicitaties moeten kunnen overbrengen. Hij is huwelijk erbij. Die krijgen de kans of die krijgen niet de kans voor. Maar zeker, Jan vroeg daarna lekker nog programma maken. Waar dat voor afsluiten of aftrainen, maar dat mag niet zeggen. Hoor. Starten met de Keidorf-muzikanten. Vervolgens natuurlijk met Chief Belzer, die hand van net hij al op de radio hoort. Daarbij je voor dan ook eens je dans toevoegen met het männerballet Lonse. Hé, maar wacht even. Du zegt de Keidorfer muzikanten, hoor. Uiteraard ook. Hoe de bochen zo lang. Wie laat vindt dat toch aan op zondag? Is dat vroeg shoppen met de Keidorfer? Ja, zo kan het zien, want het is 12 uur vroeg vingst. Samstagavond, dan is het zeker vroeg shoppen. Ja, dan werd het speet shoppen. Want vroeg shoppen vind ik om 10 uur of 9 uur. Nou ja, dan werd het vroeg vingst. Ja. Nee, dan is het toch vroeg shoppen, mensen. Vroeg shoppen, mensen. Vrijdag op het of zaterdag op het top is je weg. Precies. Ja. Vertel weer. Ja, dus männerballet Loonse. Daarna hand voor ook nog kunt er de toerenverein, hoe bij ons dorp, die komen een zo'n demonstratie hebben. En daarna kunt eigenlijk alleen maar puur bogus. Ik en die andere twee, de jongen van waar, de herringbiesteren, nooit je dat. Het kan er dag eigenlijk niet meer op. Dan is het dan is er dag verdig. En dan slist voor nog af, lekker met de minningen DJ. En dan denk ik dat we allemaal de tuurt leeg gaan. Wie kunnen er nu aan kaarten komen? Ja, daarbij wil ik snel beginnen. Er hoeven linkkaarten zelf voor de vrijdag en de zamsdagavond. Zamsdagmiddag en de zondag zijn vrij toegankelijk. Dus daar zien we sowieso hier komen. Maar kaarten kan er allereerst online via www.bvv-ke.nl/tickets. En daarbij, wanneer er zoveel gebogen zit, kan er die jellen bij de boerderijwinkel 10-baan, bij de Denver en bij de tankshop op de Bonney. Doet ik zelf dat plezier, leef lui. Hij wil ze bij zien, en boekjes dat werden maar feest gevierd. Dat is bekend, dat willen we u alle nu nog eens zeggen. En zit erbij, voor die laatste 10% van de kaarten, bij ons ziet het ab. Ik wens BVV Kalk aan de box 5 KE 5 jubileumweekend. Een geweldig jubileumweekend op 29, 30 en 31 mei. En mannen, bedankt dat er het nog eens even wordt toelichten om inderdaad de luutse losse huren wie Jot en Stoots bochers is op het bocherserlang en de bocherser enge vierkante meter gronk. Zo is dat. Hey, ik zou zeggen, Jot heem en adieu. Adieu.